prachtige plakjes binnen erin wat worden en omkrieten van toeristen. Maar dan moeten ze wel weten waar ze wezen matten. De VVV in het dorp is een perilie sluiten. Daarom had het dorp zelfs het initiatief genomen voor een digitale informatiepeel. Ja, het is een digitaal informatiepunt waarin toeristen en ook mensen hier uit deze regio, uit het dorp, informatie kunnen halen van alles wat er hier in deze dorp en in de regio de komende week, maanden en staat te gebeuren. Het is een oud dorp. Vroeger hadden we jaren terug de rotanindustrie. De rotanindustrie is er niet meer. We hebben daar nog wel heel veel punten van, markeringspunten die we nu nog kunnen zien. Het toerisme is van groot belang in het dorp. Ook dan zit daar weer aan vast de werkgelegenheid. En het is een dorp die zich net kan bedruipen, hè, dus qua winkelbestand en dergelijke. En dat moet eigenlijk zo blijven. En als de winkelier voldoende klanten krijgt, dan blijft hij ook in Noordwolde. Hartstikke handig voor toeristen, zo'n informatiepeel. Maar ze moet het gebied eerst wel fijn kennen. Een motie in de Staten bepaalt dat Zuidoost-Friesland nu dezelfde status krijgt en dezelfde rechten als die 3 zogenaamde topattracties. De Friese meren, wadden en steden. Tot dusver gingen de geldstromen vanuit de provincie voor de PR vooral naar die 3 topattracties. En nu wordt dat evenwichtiger en eerlijker verdeeld. En dat is voor ons wel een grote troost bij de achterstand die wij natuurlijk hebben. Van het extra yield dat er nou is voor het gebied wordt een campagne opzet. Dat is dus de kunstenbouw, dan eventueel als kunst 10-daagse. En het gebied van de turfroute. En op die manier zullen we proberen stapsgewijs dit gebied meer onder de aandacht te brengen. Doel is dat de bungalowparken en campings in dat worden over een periode hartstikke vol zitten met toeristen.